Het slachtoffer van de explosie in de flat aan de Nachtegaalstraat in Drachten is een 46-jarige bewoner van een van de 38 appartementen. Maar niet te mooi betiet is een pad van het gebouw instorten. Het gaat om 12 woningen. Na alle gedachten is de helft van alle appartementen onbewoonbaar. De gemeente en woningcoöperatie Accolade zetten eerst in op de opvang van dupière bewoners. Het wordt zo gauw als mogelijk zocht naar vervangende woonruimte. Ik dacht eerlijk gezegd dat mijn schulbak omviel. Maar dat was niet de klap. En toen keek ik om en toen zag ik al gelijk een hele grote scheur in de muur komen. En het trilde, dus ik heb wel heel erg gegild. De explosie bij de Justerjong krijgt wat 10 uur. De ravage is grut. Er zit een grut gat aan de voor- en achterkant van de groen onder de eerste verdieping. Helptjenesten binnen onmachtig aanwezig. Een goed jel van 4 stort een pad van het gebouw in. De politie doet onderzoek naar de oorzaak. Daar is nog niet toe te sissen. De politie in Snet zat 3 minderjarige verdachten aanhouden van brandstichting onder de Dombreg in de Griene Diek. Terug de brand begin december ontstieg grote skeer onder de breg en de tunnel eronder. De gemeente Zuidwest-Friesland roest de reparatiekosten op €100.000. De 40-jaar had Harm van der Meer afscheid namens dirigent van het Lemster Malisch Koor. Voor de allerlaatste keer is die van der Meer snij voor het koor in de Martini-kerk in Kourum. De 74-jarige dirigent van Bantegee had Parkinson en moet daarom ophouden. De hele kerk zit vol. Joenen vannacht kleert het op en het bleef droeg. De temperatuur leidt om de 6 graden hinnen. Morgen een mooie droege dag met flink wat zinnen, wordt dat zo'n 11 graden.